Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken. Welkom bij een nieuwe Drijverdash. Dit keer Drijverdash Harten 7 op Bridge Champ. We gaan eens eventjes kijken hoe de spellen gingen. Ik ga je ze laten zien. En partner opent een schoppen. Ik heb 13 puntjes, een mooie kaart. Ze biedt 2 ruiten. Partner biedt 3 klavers, een March-forcing bot. Goede kaart. Ik bied 3 ruiten, zeker omdat het March-forcing is. Kan ik lekker rustig bieden. Dan hoef ik niet te jumpen. Nou, Dries, is dit spel al voorbij of willen we meer? Ja, weet je, ik ga toch 4 ruiten doen. Dat is voor mij slam interesse met ruiten. Ja, dan kom je in zo'n lastige situatie. Kijk, op het moment dat je 4 ruiten biedt en partner biedt 5 ruiten. We zitten in een parenwedstrijd, hè, het is percentage. 5 ruiten gaat het er niet worden. En zo deed mijn vader dat vroeger altijd, dat is wel grappig. Op het moment dat je 5 ruiten bood hij bijna altijd. Of er moest echt duidelijk zijn dat je singleton of een ons had. Bood hij bijna altijd 6 ruiten in een parenwedstrijd. Ja, als het 5 ruiten is en je haalt overslagen en andere mensen halen overslagen in 3 sans, ga je nooit een goede score halen. Vandaar dat je wel moet. Maar mijn partner had hier iets rustiger op kunnen bouwen. Misschien een controletje kunnen bieden, maar het is wat het is. Klavervrouw gestart. Nou, ik ga verliezen stellen. Ik tel 2 hartenverliezers. Want doordat deze klaver start is mijn klaverprobleem al opgelost. En die hartenverliezer kan ik, ja, punt 1 wegwerken door een harten naar de heer te spelen. Een soort hartensnit, als harten aas en west zit. Maar ik kan natuurlijk ook hopen op de klavers rond. Of klaver 10 die meevalt. Dan hoef ik die hele snit niet te nemen. Er is ook nog één extra klein kansje. Dat is als ik schoppen aas, schoppen troef speel. En schoppen heer komt naar beneden. Dan lukt dat ook nog. Dus die 3 kansen ga ik combineren. 2 grote kansen, dus de klavers rond of harten aas goed. En de andere kant is een beetje wishful. Maar gaan wel even combineren. Even denken hoor. Dus ik ga eerst schoppen naar de A spelen. Schoppen getroefd. Ik ga proberen zoveel mogelijk kansen te combineren. Dus ruiten aas, ruit naar de dame. Die zit er rond. Dan speel ik nog een keer schoppen getroefd. Ja. Nee, schoppen hier valt niet mee, maar... Nee, ik heb geen entree meer. Dat is jammer. Maar zo zie je maar dat je wel al die kantjes meeneemt. Nou, 1 keer ruit heer voor de zekerheid. Nou, nu ga ik gokken. Het is gokken, klaveren. Nou, die zit helaas fout. Dus we hebben nu schoppen heer geprobeerd, dat die valt. We hebben de klaver geprobeerd. Ja, en nu gaan we voor de harten naar de heer. We moeten wel. En die zit gelukkig goed. Waardoor ik alleen nog maar 1 hartslagje verlies. 6 ruiten contract. Zo zie je, kansen combineren kun je leren. En uiteindelijk was het de meest eenvoudige kans. Nou, hier open ik een klaver. Partner biedt een harten. Ik bied hier 2 schoppen, dat is belangrijk. Want ik heb een hele sterke reverse hand. Partner biedt 4 schoppen. Nou, ik ga je toch aan vragen. Normaal gesproken zou ik 4 schoppen nooit bieden. Of je moet heel zwak zijn. Maar bij deze computer weet ik het niet. Dus ik bied toch maar 4 sans aan ze vragen. Normaal gesproken zou je naar zo'n reverse bot natuurlijk met 3 schoppen gewoon dekking aan kunnen geven. Nou, 3 keycards. Nou, 5 hartenvragingen troef vrouw.
Heeft hij niet. Dan ga ik niet naar 7, bied ik 6 schoppen. Oké. Ja, en deze hand is 4 schoppen, dus echt niet zo goed bot. Mijn advies is inderdaad op 2 schoppen, 3 schoppen. Dan kun je rustig controles gaan winnen, want deze hand is zo sterk. Maar de computer mag ook iets leren. Nou, je ziet, ik kan mijn ruitertje kwijt op een harte. En die klavers heb ik er 5 in mijn hand, 1 op tafel, dat is 6. Dus de klavers kan ik wel vrij troeven. Nou, zullen we eerst eens gaan pakken. Ik ga eerst eens een klavertje troeven. Dat gaat goed. Dan ga ik op harte A's, die verliezen de ruiten weggooien. Speel ik schoppen A's. Schoppen gesnitst, want ik wil een overslag weer te maken. Nou, er komt schoppen vrouw, nou, makkelijk. Wat is nou de beste kans? De beste kans volgens mij is. Even nadenken. Om toch klaver in te troeven. Ruiten naar mijn hand. Troef trekken. En de rest is voor mij. Ja, was het toch 7, maar. Ja, we denken hier in een margeforcing situatie, dat is meteen een tip voor mijn partner, een beetje gek om een computer tips te geven. Bouw het spel rustig op. No need to hurry. 12 puntjes. Ik open 1 schoppen. Partner biedt 2 sans. Kijk altijd even goed, wat betekent die bieding? Margeforcing met 4 of meer schoppers. Nou, dan kun je kijken van wat zijn de antwoorden. Nou, ik weet toevallig, als je 3 klaver biedt, ben je kort in klaver. En hoef je niks extra's te beloven. 4 schoppers extra's, dat noemen we slow approach. Je hebt slow approach en fast arrival. Dat had mijn computer het vorige spel natuurlijk ook moeten doen. Maar dit betekent, partner, ik heb slam interesse. Ik bied geen 3, maar 4 schoppen. Nou, ik kan je vertellen, wij hebben ook slam interesse. Nou, laten we eens een ruitencontrole doen. Nou, waarom doe ik dit? Dit doe ik eigenlijk omdat, ja, ik heb wel mooi 3 klaver geboden. Kort, dus ik heb mijn hand al verteld. Ik hoef niet meteen 4 sans te bieden, want ja, ik heb niet meer over dan wat ik al verteld heb. Dus partner moet het initiatief hier nemen. Nou, dat neemt hij. 4 sans. Ja. Het kan nog steeds groot slam zijn. Ik kan ook meteen 6 schoppen bieden om het makkelijk te maken. Maar laat ik 5 klaver bieden. 1 aas. Nou, ik ga het nu niet ingewikkelder maken. We bieden gewoon 6 schoppen. Nee, ik mis alleen hard aas. Je ziet de ruiten zijn dicht, klavers zijn dicht. Harten niet. Schoppen zijn niet helemaal dicht, want ik mis schoppenvrouw derde nog. En schoppenvrouw derde kan ik in west zoeken of kan ik in oost zoeken. Daar is niet echt iets over te zeggen. Kijk, klaver pak ik. Ja, je begint hier met een kleine schoppen of met schoppenheer. Als je met schoppenheer begint, ga je 1 down. Als schoppenvrouw hier derde zit. Als je met een kleine schop begint, zal ik laten zien, dan ga je down als hier vrouw derde zit. Want als hier een kleine schop was gekomen, had je natuurlijk het aas gelegd. Je weet niet hoe ze zitten. Nu zit het makkelijk. Nu kan ik snijden. Nou, dan kan ik de rest claimen, toch? Dit is niet meer zo spannend. Alles is hoog, 3 keer hoog. En zo is er weer een succesvol slammetje gemaakt.
En ruiten, ja, speel je hier minus zoet asking kun je 2 ruiten bieden. Voor degene die geen minus zoet asking spelen, zal ik hem even wat makkelijker bieden. Bied ik 2 klaver, maar als je minus zoet asking speelt, kun je ook op 1 ruit 2 ruiten bieden. Ja, nu zit je al, bied je 2 ruiten, even kijken. Nee, dit is mooi. Dit is marchforcing bij deze computer, dus dat is prima. Gaat hij weer 5 klaver bieden? Wat moet je hiermee? Dus hij heeft ruiters en klavers. Ja, als hij ruit en klaver heeft, dan durf ik 6 soms. Zo moet je een beetje praktisch bieden met zijn computer. Had ik 6 ruiten kunnen bieden, maar... Even kijken hoor. Dit is wel een vriendelijke start, want daardoor heb ik meteen een hartslag. Ik maak 4 klavers. Met deze start 2 hartslagen. Ik kan alleen ontwikkelen. Ja, dan moet ik alleen de ruitsnit pakken. Dus ziet er goed uit. Harte aan, dus ik mis alleen harte vrouw. Maar die ruitsnit, ik ga natuurlijk eerst de ruiten aanspelen. Voor het geval dat de ruitenvrouw sec erachter zit. Die pakken we mee. Als hij een kleine ruit had gelegd, was ik daarna ruiten gaan snijden. Nou, nu is de rest voor mij, behalve de hartenslag. Dus deze harten geef ik af. Nou, ik zeg het wel zo stoer, maar de klavers moeten nog wel rond zitten. Laat ik eens even kijken hoe de klavers verdeeld zitten. Klaver aas, klaver heer. Ja, die klavers zitten goed, dus ik kan claimen. Ja, een beetje mazzel misschien, maar ja, je kunt ook niet overal altijd pech hebben. Ja, een betere bieding was hier denk ik geweest. Een ruiten, 2 ruiten, inverted minor. Dan krijg je 2 schoppen, omdat hij geen hartendekking heeft. 3 ruiten. Ja, dan blijft het moeilijk. En dan is de kans best wel groot dat je misschien in 6 ruiten komt, maar wat ook niet een heel makkelijke contract is. Laatst spelletje, partner opent een ruiter, er komt een schoppen tussen. Ik bied 2 klaver. 3 klaver. Nou, tophandje toch? Nou, zal ik controles bieden? Kan dat met deze computer? Dan moet ik even kijken hoor. Als ik nu 4 harten bied, wat betekent dat? Ja, een hartencontrole. Azen aangeven, kijk dat is lekker. Ik heb 1, 2, 3 azen, dus 5 ruiten is 3 keycards, aas, koning, aas. En partner biedt 6 klaver. Dat vinden wij prima. Ja, ik had misschien het initiatief beter zelf kunnen nemen. Het is gewoon 7 sans. Je ziet, ik maak 4 uitslagen. 1 schop is 5, hart is 6 en al die klaverslagen. Want op die 2 ruiten, je ziet, ik heb 2 schoppenverliezers hier in Zuid, maar die kunnen weg op ruiten. Dus, ja. Maar de computer nam het initiatief over, wat natuurlijk prima is. Maar nou, ik ga eerst troef trekken. Eentje voor de zekerheid. Nu ga ik eerst de honneurs aan de korte kant spelen. Dan ga ik oversteken in klaver. En op een ruiten kunnen die schoppers weg. Het spelen heb ik een beetje snel gedaan deze keer, omdat de uitdaging meer zat in het bieden. Ja, ik maak alles hier. Dus ik ga hier alles maken. En ik ga ook claimen. En ik ga jullie bedanken. En ik zie jullie graag volgende keer weer terug voor een nieuwe Drijverdash. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende. Doei doei.